Slaap, joh! Stil! Stilte! Ouders! Ben ik hier bij Ouderijn? Nee, bij Hoevelaken. Ik heb een afspraak met de heer Ouderijn. Oh, dat ben ik. De vader van Flipje? Nee. Dan moet ik u teleurstellen. Maar heb je Flipje geadopteerd? Nee, Joko. Hoe zegt u? Joko. U hebt de brief toch gelezen? U hebt mij gebeld. Oh, wacht eens even. Martin Ouderijn, stom vergeten. Sonnema, over Flipje dus. Wij hadden een afspraak. Sonnema? Mm-hmm. Ook een koekje verder. Ja, gaat u zitten. Zo, ik neem aan dat u van de situatie op de hoogte bent. Volkomen. Ja, het is me wat, hè? Inderdaad. Dat kan je wel zeggen, ja. Ja. En was het maar bij één keer gebleven. Ja, kan je niet te lichtvaardig nemen. Zo is het maar net. Ja. En trouwens, mijn zoon en mijn schoondochter die zijn er ook volkomen mee. Aha, u bent dus de vader. Nou ja, de grootvader. Jawel. En ik kan u wel vertellen, meneer Sonnema, wij zijn het allemaal met elkaar eens, dus ik zou zeggen, nu... Ja, u zult begrijpen, wij zijn een moderne school. Wat? Wij zijn een moderne school. Oh, u bent een moderne school. Ja, zeker. En wij zijn verdraagzamer dan de meeste scholen. Ja. U lijkt me een redelijk mens. En dan zult u misschien begrijpen dat er aan onze inschikkelijkheid grenzen zijn. Dat kan ik me indenken. Ja. Kijk, ik hield zelf ook voor een grapje. Daar heb ik dus alle begrip voor. U moet weten, meneer, ik heb het allemaal gehad. Propjes in mijn nek. IJswater op mijn stoel. Groene zeep op de drempels. Knikkers onder mijn tafel. Knalerwten tussen mijn stoelpoten. Emmers water boven de deur. Jeukpoeder, stinkbommen, punaises. Meneer, ik heb opgesloten gezeten in de toiletten. In het fietsenhok, de bezemkast. Een ei in mijn hoed. De zeepbonbons, de klapsigaren. Nou ja, goed. Ergens kon ik de humor er nog wel van inzien. Maar nog nooit, meneer, nog nooit is mijn naam en goede eer aangetast. Ik behandel dus oud-Nederlandse spreekwoorden en gezegden. En Flipje die krijgt een beurt. Hij komt hier dus voor het bord. En ik zeg tegen hem, zo jonge man, vertel jij nou maar eens wat jij van mijn les hebt onthouden. Zegt die bengel. En kijkt mij daar nog strak bij aan ook. Een gek kan meer vragen dan 10 wijzen kunnen beantwoorden. En voor het eerst in mijn carrière, man, moest ik de hulp van de schoolhoofd inroepen om die klas op bedaren te krijgen. Maar, meneer Griepman was nog niet binnen. Of het werd meteen muisstil. En op dat moment, meneer, op dat moment, en dat vergeef ik hem echt nooit, draait Flipje zich om en zegt, een ongeluk komt zelden alleen. Nou, dan kan ik u geruststellen, meneer Sonnema. De ouders hebben meteen drastische maatregelen genomen. En daarom zijn we zo blij dat u bent langsgekomen. Nou, dat doet me dan genoegen. Ja, en daarom, meneer Sonnema, bied ik namens Flip en de ouders de welgemeende excuses aan. Hè? En ik verzeker u, dit zal geen tweede keer gebeuren. Want u weet het, hè? De ezel stoot zich in het algemeen. Geen twee keer aan dezelfde steen. Zo mag ik het horen. Op de toekomst. Oh, ja. Hij is een beetje vol. Nou, eentje dan, hè? Ja, zeg, u gaat toch wel verstandig naar huis, hè? Nee, Ouderijn, yeah. Bij mij blijft de wijsheid in de man. Zo lang blijft zitten. Ik zag al die tijd al zitten. Dus
Ik zeg tegen die snotapen uit de zesde. Nou ja, moet je weten, ik was zelf ook nog maar een kwekeling. Ik zeg dus, ik zoek een paar muzikale jongens. Alle meteen 8 vingers omhoog. Zeg ik, dan mogen jullie die piano even helpen versjouwen. Oh, yeah. Nou, ik geloof dat het langzamerhand tijd wordt om weer naar moeder de vrouw te gaan. Je kijkt wel aan met die drank, hè? Wat vind ik dat nou leuk, zeg. Nol, zo noemt mijn vrouw me ook. Ja, zo zegt ze maar eens nol. Ja, maar alleen als ze in een stoute bui is. Maar je moet toch uitkijken, jongen. Een beetje van die automobilist die dronk achter stuur zat. Gent die oude man. En die zegt, meneer, u moet even blazen. Hij zegt, kan niet hier, dokters, attest, ik heb wat aan mijn longen. Ik mag niet blazen. Zegt hij, gek, dan moet ik u meenemen. Je wordt een bloedproef, hè? Hij zegt, kan niet, want ik heb bloedziekte, mag niet geprikt worden. Nou, toen zegt hij, gek, wil u eens even uitstappen, over die streep gaan lopen, hè? Hij zegt, kan niet, want ik ben dronken. En Nolleboel, ga naar huis! Ja, man, Nolleboel gaat naar mij. Daar ben ik met de kerel en binnenkort doen wij dat nog eens dunnetjes over. Zeg, schat, ik heb een taxi voor je bel. Ach, flauwekul, dat oorlogje van mij dat gaat langzamerhand vanzelf naar huis. Wees nou voorzichtig, weet je. Ik heb je gewaarschuwd. Ja, hoor. Ik steek gewoon door via de hele gouden laan en dan ben ik er zo. Hou je haast, kerel. En je weet het, uitkijken. Ja, maar voorzichtigheid is de foliant van de porseleinkast. Ja, daar zijn ze weer, de toetelluifjes. De heren hebben het ook gezellig zo te zien. Oh, we hebben echt zo'n leuke avond gehad. Je bent echt een engel. Aardig geitje. Nee, pa, het was echt dik voor elkaar in de Gouden Kurk. Voor je. Vanavond. Zo, hebben de heren het ook gezellig gehad? Zo te zien wel, hè? Ik wil me even voorstellen. Ik ben Marten Ouderijn en ik ben de zoon van... Zonder haar uit de naam! Ik heb die naam eerder gehoord. Schoorvenflipje. De schoorvenflipje. Ja, dat is goed dat u er bent, want we hebben nog een hartig woordje met elkaar te bespreken. Over het gedrag van uw zomerbroek. Uw zoon Flipje heeft zich schandalig gedaan. Misdragen, meneer. Misdragen. Mijn zoon Flip heeft zich misdragen. U heeft zich hier laten vollopen. En u deelt en passant mee dat mijn zoon zich misdraagt. U zou zich moeten schamen, meneer. Ik zou u er zo uit moeten gooien. Nee, we hebben het volledig uitgebracht. Meneer, weet u wat u doet? Cor, ja? U rijdt met Cor mee de taxi naar huis. U gaat lekker slapen. Kom maar. Hè? En morgen zien we weer verder. Niks! Taxi! Ik laat me niet coureren. Ik laat me door niemand zeggen wat ik moet doen. Niet door een Flipje, niet door de vader van een Flipje. Ik ga zoals ik kwam met Dodo. Meneer heeft het over gedrag en wil dan zo dronken achter het stuur. Dronken? Hier is niemand dronken. Alles volgens mij gedragen. Nou. Luister, jongen, ik zou het toch maar doen, hoor. Wat bedoel je? Ja, met die taxi meegaan, beter te halve keer dan te heel gedwaald. Ah, jij bent een goede vriend. Jij hebt mij van de ondergang gered. Ja, jongen, geeft niks. Echte vriend, laat je niet zakken. Als je drinkt, denk dan aan later. Of je veel drinkt of sociaal. Luister heel goed naar de kater die borrelt in ons allemaal. Psst.
Zou je het wel doen? Zou je het wel doen? Dit heeft volgens mijn bescheiden mening met fatsoen niet veel van doen. Zou je het wel doen? Zou je het wel doen? Volgens mijn bescheiden mening moet ik het precies niet doen. U staat nu op het punt een vergissing te begaan. Ik denk best dat u het kunt en toch vaker heeft gedaan. Maar u zou beter moeten weten, dat zeg ik u al vreemd. De soep wordt nooit zo heet gegeten als dat die wordt opgediend. Geen enkel mens drinkt enkel water. En niet alleen maar voor de dorst. Maar om de hoek daar schuilt de kater als met het leven wordt geborst. En mens die drinkt, die mag niet rijden. Geen alcohol in het verkeer. Je hoeft de drank niet te vermijden. Maar als je rijden wil, drink dan niet meer. Zou je het wel doen? Zou je het wel doen? Luister naar mijn mening. Het is niet goed voor je fatsoen. Meneer Sonnema. Meneer Sonnema. Oh, waar ben ik? Oh, mijn hoofd. Uw bril. Ah, Flipje Oude Rijn. Wij moeten hartig woordje samen wisselen, jongeman. Nou, of zou u dat wel doen, meneer Sonnema?